Er wie flink wat belangstelling van de jong van de bijeenkomsten over het Veensterhof in Zuhusterveen. Onder de Lange Laan komen 24 wenningen, benam voor Oude Rijn, met een speciale fiche op weien. Nou, de gedachte is eigenlijk minskip, of noberschap, zoals we in Groningen zeggen, is dat je eigenlijk ouderwets burgerfatsoen of burenfatsoen, dat als je denkt, hé, volgens mij zijn ze ziek, zou ik pannetje soep brengen of zou ik even een boodschapje doen. En dan ga je samen kijken hoe je je oude dag zo onafhankelijk mogelijk kunt doen. Het Veensterhof krijgt bijgelijks een meerschippelijke tuin en orenfaciliteiten. De helft van de wenningen is al versijen. Een van de toekomstige bewoners is Klaas Lettinga van Zuhusterveen. Ik heb een grote tuin en ik heb een hele minder terwijl je de koek heel weinig. En nu hebben we de kans nog om het zelf te regelen. En als we nog minder worden, ja, dan willen we misschien ergens naartoe sturen. En nu kunnen we het zelf nog regelen. Als hier nog een aantal mensen, dus zo'n 4, 5 mensen zeggen, ja, wij doen ook mee. Dan hebben we eigenlijk al wel voldoende om de contracten met de bouwer hard te maken. En die kan dan rond de bouwvak al beginnen. Het Veensterhof zou in de zomer van 2024 kleerwijzen matten.